Een iepenbiere training van de moon bij Heerenveen. Maar dochs bleven de stekken dicht. En dat had alles te krijgen met de loeden dat Van Basten naar AZ giet. Soks loekt passen en publiek. Blijkbaar kan de selectie en leiding even geen aanleiding broeken. En dan zit de training erop. Van Basten wordt even inlichten door de passenvaarlichter. AZ had in het nijs intussen het in en het oor melden op haar website. En dan wordt een verhaal een feit. Van Basten gaat naar AZ. Hartstikke mooi, bedankt. Het is lange tijd stil geweest en uiteindelijk hebben ze zich deze week gemeld. Hebben we goede gesprekken gehad en zijn we tot een akkoord gekomen. Wat nog wel ondertekend moet worden. Maar ja, tuurlijk, dat is een mooi gegeven natuurlijk. Dat we volgend jaar in Alkmaar kunnen werken. In Alkmaar is al een skoft waande om een nieuwe trainer te vinden. Verschillende kandidaten worden neemt, maar alle keren komt de club met lege handen te staan. Ze binnen dan ik blied met haar nieuwe onwinst. Uiteraard zijn er mensen wezen kijken hoe die trainingen leidt. De manier waarop hij voorkomt in de pers of niet. En al die dingen samen, dat leidt tot een aanname en daar ga je gesprekken aan met elkaar. En vanuit die gesprekken is zeer plezierig verlopen met elkaar. En dit heeft tot een overeenkomst geleid. Waarom zijn op zijn periode bij Heerenveen Wolf van Basten nog net? Want het seizoen zit er nog net op, zo vindt hij. Maar als we even trofregen. Ik heb hier tot nu toe heel prettig gewerkt met iedereen. En wat dat betreft is het jammer. Aan de andere kant, het gaat door. En AZ is in dit geval een hele mooie gelegenheid om in dit vak weer nieuwe uitdagingen aan te gaan. Wanneer de deal definitief roen is nog even afwachten. De kans bestaat al dat Van Basten het in de play-offs voor Europees voetbal met zijn nieuwe club AZ opnemen moet in Heerenveen.